Kinderkanjefeest is een feest voor alle kinderen van de basisschool, wat we steeds vieren in de herfstvakantie en in de voorjaarsvakantie. En de kinderen worden uitgenodigd door middel van de kleurplaat of via oprestjes of op een andere manier horen ze ervan. En dan komen ze hier feest vieren voor 1, 2 of 3 dagen. En we zingen, we doen een spel, we knutselen. En het verhaal wat we vertellen komt meestal uit de Bijbel. Veel mensen denken dat de Bijbel een beetje een suffig en ouderwets boek is. Maar dat valt reuze mee. Dat is heel erg leuk om de kinderen daar iets over te vertellen. En ik hoop dat je dat ook mee gaat maken zometeen. En dan blijkt dat het zo ontzettend leuk is dat kinderen ook steeds terugkomen. Van de wereldboodschappen dan doen is. Zullen we haar eens maar eens even gaan roepen samen? Ja! Ik denk dat ze in de luie stoel in de tuin zit of zoiets dergelijks. Ze helemaal nog geen boodschappen dan doen, zo misschien al lang terug. We gaan even roepen hoor. 1, 2, 3. Waar blijf je toch zo lang? Ja joh, ik moest al die boodschappen in mijn eentje opbergen. Ik dacht, ik kom wel even halen, maar ik heb je nog helemaal niet gezien. En de jaren gaan voorbij. En Laurens wordt groter en groter. En iedere week krijgt hij een injectie en er komen steeds nieuwe medicijnen. En de plekken die Laurens had gekregen, op zijn armen en op zijn benen en bij zijn voeten, die heel pijnlijk waren, die zijn aan het wegtrekken. En het gaat eigenlijk wel wat beter met Laurens. En op een dag moet Laurens weer bij de dokter komen. En de dokter onderzoekt hem en hij zegt, Laurens, ik moet nog eens goed naar je kijken. Maar het gaat heel goed. En Laurens, ik denk dat je beter bent. Hoe heet je? Merari. Joshua. En wat vonden jullie van deze dag? Ik vond het net zo leuk als anders. Dus, je bent hier al vaker geweest voor dit feest? Veel vaker. Ja, ik ben met mijn vriendje soms geweest, maar ik vond het wel eigenlijk speciaal, want deze keer was het veel stiller dan de andere keren. Stiller? Ja. Maar ik hoor nou allemaal liedjes en muziek. Ja, ik bedoel dat de kinderen niet door het verhaal heen praten. Oh, dus het was eigenlijk wel beter nou? Ja. Vind je het leuk om met een heleboel andere kinderen zo'n middag mee te maken? Ja, ik vind het soms leuk, soms vind ik het wat minder, maar het vaakst vind ik het wel leuk, ja. Ik ook. Het is eigenlijk vooral leuk dat het gezellig is en dat er veel kinderen zijn en niet dat je met weinig kinderen hebt. Ja, dat begrijp ik. En wat gaan jullie morgen doen? Naar het kinderkanjefeest. Ja. Nou, morgen is het weer, dus dan gaan we er ook weer heen, natuurlijk. Oké, en dan worden er morgen dan weer andere dingen gedaan? Nou, morgen het knutselen en zo is anders. En ja, de liedjes, misschien is de liedjes en zo is een beetje wel hetzelfde, denk ik.
Oh ja. Kom jij morgen ook? Ja. Oké, nog veel plezier morgen en tot ziens. Tot ziens. Ja, doei.